Nou, laten we beginnen een beetje plat te praten. Ja, dat is goed, jong. Wij zijn dus hier in het dorp dus ook druk bezig op het ogenblik om een hele mooie route uit te zetten in het dorp. Want we willen de cultuur een beetje op een ander niveau brengen. Dus, en dan de streektaal daar ook in verwerken. Dus we hebben dan een bordjes van A4 en dan doen we twee foto's doen we erop. Een stukje tekst, niet al te lang. Nou, en dan komt er dan een QR-code op te staan. En dan proberen we dus door middel van die QR-code de Nederlandse taal, maar ook het kloosters daarin te verwerken. Dus dat de mensen ook in hun eigen taal horen kunnen, hoe ze hier praten. Hè? En daar zijn hele leuke dingen bij. Want als je op een gegeven moment ook hebt met bepaalde zaken, met wandelen, willen we daar ook het bewegen in metnemen. Want dat is ook een hot item op het ogenblik natuurlijk. Van wandelen, cultuur, bewegen en eventueel doen we ook wel iets met schilderkunst. Want ik weet niet of je dat wel eens zien hebt, maar als je door het dorp binnenkomt, dan zie je bij Barkmeijer, de scheepswerf, zie je daar een hele grote, dat hebben de schoolkinderen hebben dat bedacht. En die hebben alle facetten uit het dorp dus op een rijtje gezet. En dat hebben de schilders op die wand zet. Nou, dat is hartstikke mooi. Maar we willen dus ook kleine kastjes, bijvoorbeeld elektriciteitskastjes of andere dingen van Ziggo of zoiets. We hebben ook beschilderen, maar dan in hetzelfde trant waar. En we hebben de schoolkinderen vragen wat die weer ideeën lanceren willen die iets met het dorp te maken hebben. Dus bijvoorbeeld, ik noem nou maar iets, een grutto of zoiets. Ja. Dat ze zien kunnen van, dat hoort bij het landschap. En dat de achtergrond dan een beetje vervaagt. Dat het als het ware opgenomen wordt in het geheel. Dus dat implementeren we daar ook bij. Dus we zijn nog druk bezig om allemaal subsidies aan te vragen. En dat gaat heel goed, want we hebben de eerste 40.000 al binnen. Zo, en dat gaat door Achtkarspelen. Ja, dat gaat naar Achtkarspelen. Dat is dus Achtkarspelen, Kolmerland en Noordoost-Friesland. Dat hoort er ook allemaal bij. Ja. Want we vergaderen met die streektaalcommissie, altijd in Dokkum. In het Alle Raadshuis. Door zit ook het Kolmelaans bij. Ja, ja. Dus zo ben we dus wat bezig. En we zeggen ook, die streektaal, die moet er een klein beetje inhouden. Want, en hoe doen we dat? Dus we zijn dus aan het filosoferen op het ogenblik met een werkgroepje van, hoe brengen we dat weer onder de mensen, dat het niet verloren gaat. Want, dat weet ik zelf wel. Mijn vrouw die komt uit Grun, uit de stad. Ja. En die is inmiddels overleden. Maar goed, die kinderen van mij, die hebben wij dus wel Nederlands geleerd. Omdat ik zelf problemen had met het Fries en het kloosters en dat soort dingen. Dus ik denk, de straattaal, dat leren ze later zelf wel. Ja. Dus ik praat met mijn kinderen altijd kloosters. Of altijd Nederlands. Dus, Maar ja, er wordt altijd gezegd dat een tweede taal slecht is voor de kinderen, maar dat blijkt. Nou, ze hebben Nederlands en het Fries beheersen ze wel een klein beetje. Ja. Maar niet in die mate, zeg maar zeggen, dat ze daar les in kunnen geven of dat ze het schrijven kennen of zo. Nee. Zie je in het kloosters, dat is echt, wanneer je hier met de kinderen naar school gaat ook, dan is het prachtig mooi dat die onderwijzers of onderwijzeressen ook een beetje kloosters kennen, want dan kunnen ze communiceren met de kleine kinderen natuurlijk. Ja. En dat is, dus een beetje de bedoeling om het, wat in stand te houden, zou ik maar zeggen. Ben er lui in dit dorp dit lesgeven kunnen? In kloosters? Ja? Niemand. Echt niemand? Nee, dat zal ik niet weten. Kijk, iedereen praat het wel, maar schrijven niet. Nee. En de grammatica is natuurlijk heel ver weg. En de enige die het hier doet, dat is Witske Poelman, dus die ook voorzitter is van die streektaalgroep. Ja. En die woont nou in Buitenpost, maar goed, daar heb ik wel regelmatig contact met. Ja. Dus, maar die moet dus het van het Nederlands omzetten in kloosters. En dan moet het zien gang gaan. Ja. Ja. Het kloosters ook nog andere grammatica als het Fries? Of het Grunners? Echte grammatica heeft het eigenlijk niet. Tenminste, van mijn gevoel niet. Wij denken en praten en hoe je het schrijven, dat weten we niet eens.
je broeken nou Joen Grammatico, toch? Dus, Jawel, Eigen- maar dat is gewoon eigen interpretatie van. Hè, want, soms ook, dan ben ik op straat en dan ineens dan kom je een Fries tegen. Oh, dan praat je weer in het Fries. ja, En ik heb wel vaak regelmatig dat ik vergaderingen moest leiden. En dan heb je Fries en Nederlands en kloosters. Nou, en dan pik ik dat gewoon op. En dan praat ik dan met die en dan met die. Maar zoals ze mij aanspreken. Dus dan ben ik met 3 talen bezig. ja. Hè? Dat is ook wel lastig voor de jeugd dan, denk ik. Ja, Ja. voor de jeugd wel. Maar ja, die pikken de straattaal wel weer op. Ja. De jeugd. Hè? Die hier geboren ben. Dat, Maar ja, praten die nog tegen de ouders? De ja, die ouders. praten het kloosters tegen de Ja. ouders. Ja. En die En bij kunnen die- dat wel? Jawel, Oh, oké. jawel. Maar zie je, dat komt gewoon, die ben hier ook geboren. Ja. Dus die ben opvoed met de streektaal. En Ja. die kinderen, nou ja, die gaan naar school en ze leren ook wel Nederlands. Maar op straat praten ze met elkaar het kloosters. Ja, zo. Zie? Dus, maar grammatica, daar denken we niet aan. Nee, als we Nee. elkaar maar kunnen begrijpen. Ja, want wat is nou de origine van kloosters? Ja, Voor de handel? Of? nou, hier was wel veel handel natuurlijk hier. Ja. Dat is duidelijk van 1600 af, toen het grote kanaal hier graven werd. Ja. Toen ontwikkelde de hele zaak. Ik heb er ook boeken over geschreven, over de hele industriële ontwikkeling die hier ontstaan is in het dorp. Maar het is allemaal gebaseerd op het water. De rode draad die door het dorp loopt, zeg ik altijd, dat is het water. Ja. Alles wat hier gebeurd is, nou je hebt het transport, de zuivelindustrie, hè, de melk werd aangevoerd per boot. Dan had je de steenfabriek, de klei werd aangevoerd per boot. Dan had je de kalkovens, de schelpen, die werden van de Waddenzee af hierheen vervoerd. Nou, je had een dakpannenfabriek, een meelfabriek, een kunstmestfabriek. Nou, ik kan zo'n hele hoop dingen opnoemen. Maar het heeft allemaal met water te maken. En dat is dus voor mij het Ja. kernwoord hier ook van hoe is Gerkesklooster, Stroobos ontstaan? Ja. Aan het water, door middel van het water. Ja. Zie, ik heb er een heel boek over geschreven, over die hele ontwikkeling. Zie? Ah, kijk. Dus daar heb ik alles in beschreven. Van, nou ja, goed, het begint met het klooster en dan gaat het over op de molens. Hier vroeger stonden 7 molens. Zo. Er is niks meer. Dus ik ben nou ook met die wandeltocht, die historische wandeltocht, ben ik ook bezig om dus al die beelden weer terug te halen en voor de mensen, nou ja, aansprekelijk te maken. Zie? Zijn er nog overblijfsels van in molens? Of nooit Nee, meer? niks meer. Helemaal Oké. niks. Ik ben door de industrie dat helemaal verdween. Begin, nou zo rond 1920, 1925, ging het allemaal richting Zaanstad in die hoek. En dus daar is niks meer van. Maar het is wel een hele ontwikkeling geweest wat wij hier gehad hebben. Hele industriële ontwikkeling met kalkovens. Drie soorten kalkovens hebben we hier geweest. 7 Oh ja. molens. Nou, vroeger ook. Er is nou geen middenstand meer. Maar we hadden hier vroeger 7 bakkers. En ieder had zijn eigen hoekje en zijn eigen cliëntelen. Oh ja. En dat was dan ook nog weer afhankelijk van... was het gereformeerd of was het hervormd of was niks. Dus... Wel heeft de monopolie gekregen. Welke bakker heeft won? Eh, Is er een overbleven? Of, nee, er is niks meer. Oh, Hier is ook geen middenstand meer. je moet alles op boetenpost halen. Een postkolom, Oh ja. of Rusterveen. Ja. Grote gast niet zo, daar ben we niet op georiënteerd. Nee. Nee, dat is van vroeger uit, dat is groeit. Zie je, dat zat meer richting Friesland. Ja. Dat men dus winkelen ging in Kolm en Rusterveen. Buitenpost ook niet zo erg. Daar zit ook geen middenstand. Oké. Niet genoeg voor ons. Dus nou ben je een beetje georiënteerd op het Friesland, zeg maar. Ja, Ben je op Grun? ik zit meer in Groningen. Oké. Ja, Groningen is voor mij, nou ja goed, mijn vriendin komt er weer, dus dat is logisch, dat is Ja. tegen Dutgeest. Ja. Waar komt ze weg? Mijn vriendin? Ja? Het stad. Stad? Ja. Oké. En Ja. die kon ook stadjes? Of, Ja, die praat stadjes. Die komt oorspronkelijk uit Hoge Zand, ja. Sappemeer, maar goed, die had zo lang in Groningen gewoond, dus die praat gewoon Gronings, maar wij praten gewoon Nederlands tegen elkaar. Maar dat is wel een beetje vreemd, hè? Ja. Ja.
Ja, maar zo ga je dat meestens. Hè? Ja. Ja. Dus je trekt één kant op. Zie, mijn eerste vrouw die wil Friesland niet in. En Ja. ik wil Groningen niet in. Nou, dan is de grens toch heel mooi. Ja. Hè? Ja. Ja. Ik heb wel een paar jaar in Groningen gewoond hoor. Oh, ja. Dat wel, maar gewoon dat kwam ook vanwege studie en dat soort dingen. Nou, dat Gronings gesproken wordt, antwoord je dan ook in het... Dan probeer ik het ook in het Gronings wat ja. terug te zeggen. Ja, Oh ja. ja ik ben geen diepvries zeg ik altijd. Nee. Nee, als je echt een Fries bent, dan moet alles ook Fries. Maar dat hoeft voor mij niet, omdat dat zijn wij hier niet gewend. Nee. Hè? Dus, nee. Nee. Ben je zoveel genoeg? Ja, nou, misschien nog een paar woorden. Woorden. Woord, nou bijvoorbeeld, Ja. ik had het straks over, wij gaan naar school. Ja. We gaan naar school. Wij gaan naar school. School. School, dat is dus echt een typisch woord voor hier, zoals men dat de streektaal heet. En het schaatsen, op de reetrieden, zeggen ze in het Fries. Maar het is hier skeuvel. Skeuvel. Maar ja. dat is dus de invloed van Groningen. Een mooie meid, mooi wicht. Wicht. Ja. Dat is ook zoiets. Nou ja, soms zeggen wij, ja, wichter hangen aan de boom. Maar dat is hier niet zo. Die staat op straat. Wichter, dat zijn van die kleine dingetjes. Ja. Maar nou ja, dat ben dus van die woorden die dus hier dus gewoon gebruikelijk ben in deze streektaal. Ja. Hè? En dan kan ik een paar woorden vragen dan. Ja, Wat is zaterdag? Zaterdag. Zaterdag. Zaterdag, ja. Alle dagen van de week. Ja. Maar we zeggen altijd, en dat is meer Nederlands. Dus maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, Donderdag. vrijdag, zaterdag. Dat is weer wat Gronings. Ja. En snijn. Snijn. Ja. Nou, Zondag zeggen we ook. Zondag, oh oké. Zondag zeggen we ook heel vaak. Oké. Ja. Ja. Hè? Dus, En de nummers van 1 tot 10. Of ja, van 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Oké. Ja. En dan 11, 12, 13, 14, 15. Ja, 11, 12, 13, 14, 15. Dat is gewoon, Oké. ben eigenlijk gewoon Nederlandse woorden. Een beetje Hollandse invloed daar. Ja, absoluut. Ja. Hoe zeg je hond? Gewoon hond. Hond? Ja. Een beetje langer ook hond. Ja, hond. Hond. Ja. En Peert. peert. Ja. Avond. Amt. Aam. Daar slikken het wel eens wat in, hè? Aamd. Amt, ja. Ja. Een paar andere woorden. De lucht buiten. Het is gewoon lucht. Lucht. Ja, de lucht is dat gewoon, ja. Een boom. Is dat een boom? Een boom. Boom. Gewoon boom. Boom. Ja. En 2 boom is ook boom. Ben 2 boom. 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 Ja. Oké. Maar we slikken er altijd een klein beetje in. Ja. Dat is dus de Groninger invloed die hier wel wat heeft. Ja. En boeken bijvoorbeeld. Boeken. Ja. En is dat een toen of een tuin? Tuin. Tuin. Oké, dus alles Ja. een beetje met de U. Zeg maar. Dat is ook westelijke tiers. Dus Zie je, ik heb een volkstuintje zeg ik altijd. ja. Zie je, achter het huis. Ik had vroeger Huis. eigenlijk een stukje tuin hier bij de school. Ja. En nou, dat werkte niet goed, dus toen heb ik zelf een volkstuintje hier achter het huis gemaakt met boontjes en wat bieten en wat wortels. Nou, en op die manier dan boeren we wat verder, zeg ik altijd. Ja. En wat groenten? Wat groenten? Nee, sla en dat soort dingen, die heb ik er niet in, andivie niet. En, Oké. nee, ik ook gewoon worteltjes en bietjes en wat boontjes. Ja. Nou, daar heb ik meestal veel te veel van. Nou, dan deel ik dat weer uit bij de buren. Ja. En dan hebben die er ook wat aan. Die doen het hier goed? Ja, die doet hier goed, ja. Oké. Ja. En nog andere fruit? En dan heb ik nog, nou ja, eerbijen heb ik natuurlijk. Eerbijen? Ja. Eerbijen en wat, en ik heb nog een perenboom. Mhm. Dus die heb ik een paar jaar geleden heb ik die gekocht, of kregen eigenlijk. Dus met perkens hebben we dan, en die maak ik dan in en die gooi ik in de vriezer. En dan heb ik 's winters ook nog wat.
Ja. Zie? Maar verder ben ik ook, nou ja, en ik hou mijn eigen tuin bij. En, bij bloemerij en zo. Ja. Daar vind ik het wel best. Ja. Ik heb veel te veel andere dingen. Ja. Nou, ik hou me dus ook wel een beetje bezig met de bomen en zo. Oh zo, Ik ben ja. wel van de natuur. Ja. Ja. Maar hoe zeg je, hoe moet ik hem denken? Zeggen. Zeggen, ja. Een beetje langer. Ja. En dan zijn er nog een paar woorden met de R, zijn een beetje langere klinker. Een kat, is dat een kaart of een katter? Een kat? Dan zeg ik altijd poesteken. Poes. Oh. Maar ja, een hond, een peert en een koe en dat soort dingen. En 2 koeien, wat ben dat? 2 koeien. Koeien. Ja. Oh. Dat is een... Koeien, ja, ja. dat is een nien. Dat is nee. Een nien. Ja. Dan moet ik hem denken, want ik wil nog een paar woorden horen met de zeggen. Zeggen, ja. Zeggen is een beetje langer. Hè? Was toch wat zeggen? Ja. Ja, zeggen. Wil je wat tegen me zeggen? Nou, wist je nog wat te zeggen, joh? Ja. Dan stop ik de opname hier even. Ja. Kleibulten. Ja, en dat is dus allemaal, nou ja, uitgraven grond vanuit het kanaal. Ja. En hebben ze daar een dik gebouwd. En daar hebben ze al die grond in spoten. En dat noemen wij de kleibulten, de hoge bulten. Ja. Zie je, en ze zijn er nou weer bezig. Ja. Die hoogte, nou dat is allemaal zand uit het kanaal, wat ze uitgeroepen hebben om de diepvaart erin te houden. Hier is nog zandgrond. Nou, geen nee, klaar? het is meer veen. Het Ja. zit tussen De zand en zand, klaai in, hè? ja, zand heb je hier eigenlijk niet, hè. Nee. Het is, vroeger was het de zee en die stroomde naar binnen toe en dan kreeg je die afzetting van die klei. Ja. Nou, en dan op een gegeven moment een stukken veen en die werden weer voortslagen en dan kwam de klei er weer voor in plek. Dus daar is ook een hele strook van west naar Oost-Groningen. Die boerderijen die staan allemaal op een bepaalde hoogte. En dan kun je zien dat dus de scheiding was een beetje tussen het veen wat weggeslagen is en de zeeklei die ze daar weer afzetten net. Dat zie je ook heel duidelijk met de Middelzee. En, Ja, klopt. Ja. door bij Grauwen, Ja, boven Leeuwarden, hè? ten westen en boven van Leeuwarden, dat nu het beeld is, daar kun je het zien. Ja. Dat, even kijken hoor. 10 of 10? Voor Maar 10, dat is gewoon bij ons in dat 10. 10. 10, ja. Oké. Bonken? Skonken. Oh, skonken, dat zijn been. Ja, Ja, skonken. Maar bonken zijn dat botten? Maar bonken, dat ben botten. Ja. Dat zeggen wij ook altijd, bonken. Ja, bonken. Ja. En bijvoorbeeld, wat was dat woord? Prakken? Oh, het eten prak? Ja? Ja, prakken. Prakken. Prakken, ja. Neemt ze het nou niet op? Ja, wel. Oh. Ja, maar dan moet ik al een beetje eruit knippen. Oh, zo, ja. Maar dat kan wel. Ja, nee, dat is verder niks. En meerdere vrouwen. Ben dat vrouwje? Vrolje. Ja, En één vrouw, is dat een frommes? Kan dat ook? een frommeske. Frommeske. Ja. Ja. Niet een vrouw of... Nee. Dat is één vrouw? Nee, want, zie, ik ben vorig jaar ben ik op vakantie geweest en er waren 3 vrouwen. Vrouwen. Ja. En die vroegen mij of ik met hun op vakantie wil. Ja. Nou, dat Gezellig. wil ik wel natuurlijk. Ja. Dus, maar wij noemen dat altijd vrouwen. Ja. Maar we zeggen ook wel een vrouwje. Ja. Dat gebruiken we door elkaar. Oké. Vrouwje of vrouwen. Of, ja. En is het hom en her of hem en haar? Hem. Hem. Hem, dat is en her. Her. Ja, hem en her. Oké. Ja. Ja, precies.
En huilen. Gulden. Gulden. Gulden, ja. Gulden. Ja. Gulden. Jank, Ook jank, met dat ja, gulden. janken of gulden. Gulden. Moest niet zo janken, zeggen we dan. Oh, Moest ja. niet zo janken. Ja. Ah ja, dat kan ik ook niks aan doen. Nee, precies. Ben er nog speciale woorden dat ze alleen nog hier gebruikt? Nee, dat is ook zo niet duur. Nou ja, dat ik straks al zijn met school en rijden Ja. en dat soort dingen, skeuven. Maar verder nee, ik ben niet echt ding dat ik zeg van, er zijn hele specifieke woorden. Wij letten er niet eens op. Hè? Wij praten gewoon zoals we denken. Ja, precies. En dat is het voordeel. Ja. Dat heb ik met schrijven, met boeken ook. Ik denk en dan schrijf ik. En dat zijn allemaal fouten hoor. Ja? En dan heb ik allemaal controleurs die dat even voor me nakijken en de juiste taal, de Nederlandse taal erop neerzetten. Ja, Ja. maar dat komt gewoon door mijn dyslexie. Hoor. Ja. Dus ja. Nee, dat is wel meer, dat is normaal. Hè. Ja, Dat ja, ik ken. wij noemen dat maar normaal. Ja. Dus, ik ken of ik ken. Ja, Ja, ik ken dat wel. ik ken. Ja. Ken. Maar mijn broer en mij, zeg ik altijd. Maar het is niet goed, het is mijn broer en ik. Ja, Maar wij zeggen altijd mij. dat kan wel. Dat kan wel. Dat kan wel. Maar ik is het meest gebruikelijk. Ja, nou kijk, dat is Hollands, hè, maar Ja, de grammatica hier, dat waakt ook een beetje Ja. anders. Ik werk of ik werk of ik werk. werk. Ja, wij zeggen werk. Werk. Ja. Oké. Ik ben, en soms ook dan is het in schoon en zeg ik ben aan het werk. Ik ben aan het werk. Ja. Oké. Ja,